Leuk dat je weer kijkt naar de Zomertourquiz van Omroep Zeeland. We zijn op Schouwen-Duiveland in Zierikzee, op het Kraanplein. Nou, echt het historische hart van Zierikzee. En naast mij staat Rian. Rian, waar kom jij vandaan? Ik kom uit Zierikzee. Ik ben Geboren? bijna de buren. Geboren en getogen? Nee. Nee, waar kom je eigenlijk vandaan? Friesland. Dus dat is wel even wat anders. Oh, en hoe lang woon je dan in Zeeland? Nou, vanaf 1968, dus ik ben wel een beetje verzeeuwd. En waarom ben jij afgezakt naar het zuiden? Ja, heb ik te danken aan mijn ouders. Oh, dus Ja. niet voor de liefde? Later wel, maar nu toen Oh, nog nee, niet. nee. Waarom zijn zij gekomen? Mijn vader kreeg hier zijn werk op het gemeentehuis. Dus- En zo is het en zo gekomen. kwam het, Ja. En je spreekt nog wel een beetje Fries? Nee, wij spraken thuis eigenlijk niet echt Fries. Mijn vader was een Fries, mijn moeder niet. Maar ik kan het wel heel goed volgen, dat wel. Aha, en hoe is het met je Zeeuws? Nou, ik kan het goed verstaan. Oké, want het zou kunnen dat er nog Ja, een dat beetje zou Zeeuws kunnen. in Nou ja, voorkomt, hè? dan zien we wel wat het brengt. We gaan weer Memory spelen. Ja. Je mag zo meteen de kaartjes gaan bekijken. En dan moet je natuurlijk het goed in je opnemen. Daarna draaien we ze terug. En als jij ze dan weer opent en het is fout, dan verlies je meteen 5 punten. Ja. Heb je het goed, dan krijg je 10 punten. En daarna krijg je dan een vraag. En als je die goed hebt, dan krijg je er zomaar 40 punten bij. Dus het kan nog wel eens lekker oplopen. Ik ga mijn best doen. Ja, eerst maar eens even die 20 Ja, seconden precies. concentratie. Ja, doe ik. Dus laat je niet afleiden, want dan gaat de klok nu in. En dan zie je Michiel de Ruiter. De mosselpan staat voor culinair. Kanon, 2 kanonnen natuurlijk, voor geschiedenis. De wereldbol staat voor aardrijkskunde. Een dame die aan het surfen is, aan het kitesurfen. De Zeeuwse vlag natuurlijk, makkelijk te onthouden. Oké, Rian, hoe is het met de zenuwen? Goed. Ik zal je niet te veel afleiden. Laten we er gewoon meteen aan beginnen. Welke wil jij als eerste omdraaien? Strand. En dat is? Oh my god. Ik heb die nummers niet onthouden. Nee, maar waar ongeveer? 14. 14, is dat? Ja, dat is inderdaad de Zeeuwse kust. Michiel de Ruiter, nummer 1. Maar je moet wel 2 dezelfde hebben, hè? Oh, je moet... Dus je moet nu die andere Zeeuwse kust zien om te draaien. Waar zat die? 11. 11? Nee, Dat was- hij zit wel Michiel die je noemde. Ja. Dus als je nou 2 keer Michiel weet om te draaien, is dat Ja, goed? 1 en 11. 1 en 11. En dat is inderdaad goed. Jouw eerste 10 punten zijn binnen. Dan gaan we meteen naar een vraag over kunst en literatuur. Want hoe heet de kunstroute door Tolen waarin je kunst kan ontdekken van Tolse bodem? Is dat A, de kunstroute Tolen? Of is het B, de open atelierroute? Of is het C, de Tolense atelierroute? Misschien beide wel eens geweest. En je mag natuurlijk gokken, hè? A, B A. of C. A, de kunstroute Tolen. Nee, helaas. Is niet goed. Maar dan gaan we gewoon snel terug. En mag jij weer 2 bordjes omdraaien. Negen. 9. De vlag. Nee, dat zijn de dansende mensen. Oh, en maar dan waar wordt zaten 16 die? bij. 16. Dat is inderdaad goed. Dat vind ik dan wel weer knap. 10 punten erbij. Wat is de hoogste toren van Zeeland? Is dat A, de Lange Jan? Of is dat B, de Arsenaaltoren? Of is het toch het Watersnoodmuseum? Lange Jan. De Lange Jan. Hij heet niet voor niks zo, denk ik, hè? 40 punten erbij. Goed gedaan. Nou, er zijn wat bordjes weg, maar er zijn er nog heel wat over. Ja. De Mosselpan 2. Tweede mosselpan, dat klopt. Maar waar zit die andere mosselpan? Volgens mij op nummer 8. Nummer 8. Ja, dat is goed. Dat is een culinaire vraag. 10 punten heb je er sowieso bij. Misschien nog eens 40 nu. Wat is de naam van de plakkerige Ja. Zeeuwse lekkernij? Is dat de bolus? Of is dat de boterbabbelaar? Of is het de boterkoek? Ja, de bolus en Plakkerig? de babbelaar, die plakken natuurlijk eigenlijk allebei wel een beetje. Maar ik neem de bolus. Ja, de boterbabbelaar gaat pas plakken als hij in je mond Ja, zit. Hè? Dus precies. 40 punten erbij. Ja. En nu? Surfen. Surfen, Nummer waar zat hij? 3. 3. Dat klopt. En waar zit de andere? Ja, het is dezelfde natuurlijk, maar
12? 12? Nee. Oh nee. Nee, nou die weet ik wel. Dat is de wereldbol. Ja. Onthoud die dan ook meteen weer, hè? De wereldbol op 12 en op 18. 18. Ja. Dat is een aardrijkskundevraag voor 40 punten. Hoe lang is de totale kustlijn van Zeeland? Is die 450 kilometer? Of zeg je nee, die is maar 300 kilometer? Of is die wel 650 kilometer? Kust in Zeeland. A, B of C? B. B, jij neemt de kortste lengte. Nee, het is juist de langste. We hebben zoveel eilanden, zoveel kustlijn. Ja, ik Ja, het is trek hem bedrieglijk. recht. Ik trek hem recht. Precies. Maar we hebben nog bordjes. Ja, ik weet eigenlijk niet. Ja, de vlag. Waar zat die ook alweer, hè, die vlag? 4. 4. Dat is het kanon. Waar zat dat andere Nummer kanon? 13. Nummer 13. En dat is goed. Geschiedenis. Geschiedenis, precies. Welke bekende zeeheld is geboren in de stad Vlissingen? Is dat A. Willem Barendszoon? Is dat B. Michiel de Ruiter? Of is het Piet Hein? B. Michiel de Ruiter op B. Ja, dat kan niet missen. Nee. We hebben 40 punten erbij. We gaan, want de klok loopt, we gaan snel verder. Ja. Je hebt er niet zo heel veel meer over. 3. 3. Vlag. Wat zat daar ook alweer? Oh, weer die. Dat was die dame. Dan is het nummer 6. Nummer 6. Je zegt het heel vastberaden. En Ja, het is goed. Want ik twijfelde toen Ja, inderdaad nou, al. nu is ze eruit hoor, voor altijd. Sport en ontspanning. Welke sport kun je beoefenen op de Bergse Diepsluis? Is dat duiken of kanoën? Of ga je toch liever zeilen daar? Ik ken heel die plek niet. A, B Wat ze of diep- C? Oh, je mag een gokje wagen, hè? Ja. Diepsluis. Ik gok op A duiken. Duiken. En dat is goed. Nou. 40 punten erbij. Had ik een beetje met dat diep. Ik Ja. denk, oh, dat is wel misschien wel... En dan gaan we naar de laatste bordjes. Welke 15. zaten er nog, hè? 15. Is dat dan de vlag? 15 is de vlag. Maar waar is die andere vlag? Nummer 10? Nummer 10. Ja, dat is goed. Nou, valt me niet tegen. Oké, we gaan heel snel nog even naar die laatste vraag. Hoe lang is de Zeelandbrug? Oh, en daar heb ik nog aan gedacht. Is die Oh. 4899 meter, 5022 of is die toch 5568 C. meter? C. Ja, dat twijfelde ik inderdaad. Voor straf tussen. te voet. Heen en terug. is goed. Heen en terug. Het is antwoord B. We gaan even kijken naar jouw totaalscore. En ja, je hebt het toch wel heel goed gedaan. 220 punten, Rian. Nou, dat is valt me niet echt heel goed. Ja. Ik ga jou feliciteren. En ik ga jou niet Oh. zomaar met lege handen Nou, naar huis wat leuk, sturen. dankjewel. Ga je graag naar het strand? Nou, dat doen we meestal in het voor- en najaar. Oké, dan mag je hier met z'n tweeën op liggen. Lekker knus. Ik ga dat doen. Daar ga ik niet wachten tot het najaar. Nee. Nee, maar je moet eerst die Zeelandbrug nog Ja, over, hè? nou, daar is ook strand, hè? Dat is ook waar, vakantie. dat is waar. Nou, heel veel plezier Erg ermee. leuk, dankjewel. En ja, de zomertourquiz van Omroep Zeeland. Ik hoop dat je er de volgende keer ook weer bij bent. Rian, heel goed gedaan. En heel erg bedankt. En